is echt, ze komen binnen met een idee en ze hebben veel nog eigenlijk helemaal niks, geen muziek, meestal ook nog geen tekst. Alleen een ideetje van, ik wil heel even een vastelovensliedje schrijven of een liedje schrijven. Ik vind het super belangrijk, net als de rest van het bestuur, dat er een podium wordt gecreëerd voor jongeren die muziek willen maken. En nu is dat toevallig in de trant van de vastelovend. Maar ik vind het ook buiten de vastelovend ontzettend belangrijk dat er veel aan cultuureducatie gedaan wordt. Nou, het is echt heel gezellig altijd, leuke groepen. En ook, de leert ze zoveel van. De leert echt op een podium staan, de leert zichzelf presenteren en dat is eigenlijk gewoon wat ze leuk vindt. Nou, ik dacht ik wil iets met vastelovend gaan doen, omdat het zit in mijn bloed, dat doe ik altijd al. En dit kwam voorbij en het leek me gewoon heel leuk, ook omdat ik nog te jong ben om aan de liedjes om met mij te doen. Juist wie die kinderen op hun eigen liedje reageren van wow, dit is zo vet geworden. Dit is gewoon van mij, ik heb dit gemaakt. De stroom te springen op ons bij en de kleuren dansen dan voorbij. Na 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 na, na na na. Ik zing onder de kleuren, allemaal mensen mooi bekleid. Het is weer begonnen, ganz Venlo met ons. Oh oh. Die verbazing van ik ken gewoon van een idee, kan ik een liedje schrijven. En dat proces, daar helpen wezen dan in. Maar ja, ik vind het fantastisch om dat stukje te zien, zeg maar, en dat ook ieder jaar weer mee te maken. Is komt hij op de plein waar je hem snel wil springen. De lichtste kind zing ik mij zoals iedereen. Ja, dan stond ik toch niet. Ik ben er enorm guurds op dat de Sociëteit Prins van Oranje dit jaar heeft besloten dat de Prix d'Orange dat hij toekomt aan de herfstdagen. Die kanjers die heeft voorgestoken, die heeft achter me gestoken. Van harte proficiat allemaal. Oscar, bestuur, artiesten, Marinho, Chris, geeft het fantastisch. Venlo is Gutsborg, de prijs kunnen ook doen. Van harte proficiat, vastlovend samen. Wat dat betekent, dat is dat we op de goede weg zien. We wisten dat we wel enigszins goed bezig waren, maar dit simuleert natuurlijk alleen nog maar om nog meer die best te gaan doen en nog harder te gaan werken. Om ervoor te zorgen dat het volgend jaar nog mooier en nog beter eruit ziet. Ja, wie komen? Dat is een beetje eigen werving, dus we gaan ze zelf zoeken of ze melden zich aan. Maar we proberen altijd een goede mix te vinden van een aantal kandidaten.